kijken naar een nieuwe vlog. En dit is een vakantievlog, want wij gaan heerlijk op reis naar Turkije. Maar om te beginnen zijn wij gisteren nog even naar de kermis geweest, de Tilburgse kermis. En Max, ik moet even goed vertellen, we liepen langs zo'n soort grijpautomaat. En dan moet je bij de 10 seconden moet je drukken en dan kan je dus zo'n mega knuffel winnen. En ik zei, oh, die aap vind ik heel leuk, want ik hou echt van apen en die vind ik echt geweldig. En dus Max ging voor de grap proberen en hij heeft er volgens mij 4 euro of zo in gegooid. En kijk wat hij heeft gewonnen. Hij heeft gewoon deze mega gorilla gewonnen. Hij is echt geweldig. We hebben hem maar op de kattenkamer gezet in de stoel. Dus die katten gaan echt doodschrikken als ze terugkomen. De katten zijn trouwens ook naar Zeeland gebracht. Die zijn bij mijn ouders en die verblijven dan ook nog 5 dagjes bij mijn oma. En dat gaat hartstikke goed, want ze zijn er al gewend en ze zijn daar al vaker geweest. Dus ze zijn helemaal op hun gemak, gelukkig. En dan kunnen wij met een goed gevoel richting Turkije. En ja, eigenlijk heb ik net even alle planten in het huiswater gegeven. Aangezien wij 10 dagen weg zijn. Dus dan is het wel handig dat die ook wat water hebben. Mijn stekjes in de schuur heb ik even water gegeven. Dus alles heeft nu water. En we zijn nog bezig met de koffer aan het inpakken. Of tenminste, ze zijn al ingepakt. Maar gewoon de kleine dingetjes zijn we nog even aan het inpakken. Max is nog even lekker aan het douchen. En daarna gaan we de auto inpakken. En dan gaan we richting Outlet Roermond. Want we vliegen via Keulen. Dus dan zijn we al ietsjes dichter bij Keulen. Kunnen we daar nog even shoppen. En wat eten. En dan rijden we door naar Keulen. Dus dat is even de planning voor nu. En de koffers zien er nu zo uit. Voor mijn gevoel heb ik echt knijt te weinig mee. Maar ik heb gewoon mee wat ik denk dat ik nodig heb. Dus ja. Die moet ik nog even in een zakje doen, zeg maar. En voor de rest is alles gewoon lekker ingepakt. Ja, wat we vergeten zijn, dan kopen we daar maar. Zonnebrand, alles heb ik mee. Dat waren we vorige keer vergeten dus. Maar ja, dan kopen we daar dan. Maar dan betaal je er ook echt best wel wat voor. Want ja, ze weten gewoon dat je zonnebrand nodig hebt. En als wij daar morgen aankomen in Turkije, dan is het daar dus 44 graden. Super warm. En ik ben heel benieuwd of ik daar tegen kan, want ik heb eigenlijk nog nooit echt met dat warme weer beleefd. En op zo'n dag ga je toch niks doen dan alleen maar in het water liggen. En we hebben nog van die soort luchtkussens mee en dan in het midden zo'n net. Dus dan lig je in zo'n luchtkussen, of luchtkussen. Dus dan lig je in zo'n luchtbed in het water half. Dus dat is gewoon goed te doen en we maken er zelf wat van, hè. Maar ik ga even kijken of de volgende vlog al gepland is. Want dan kan ik mijn laptop sluiten. En dan kunnen we lekker gaan beginnen aan een vakantie. En wat ook een voordeel heeft aan vakantie is nageltjes. Ik werk in de zorg, dus ik mag geen nagellak. Of tenminste, mogen. Ze hebben het liever niet. En ja, nu wel. Wij zijn nu richting Roermond aan het gaan. Lekker richting de vakantie. Paspoort mee, alles mee. Even afscheid genomen van de buurtjes. Maar we zitten in de auto. De koffers zitten in de achterbak. Dus let's go. Alles is opgeladen. Powerbanks hebben we mee. Ik hoop dat we niks vergeten zijn. En zowel heel jammer. En het gaat hier straks regenen of zo, want ze hadden code oranje, geel, kijk, maar paars. Bij Eindhoven waar we naartoe moeten hier zijn. In ieder geval, ze hebben helemaal grappig daar, ze want ik een hagelsteen van 2 centimeter naar beneden komen, ja. Nou, jullie hoorden Max Paulus. Dus we gaan nu gewoon even lekker ontspannen daar. Lekker shoppen en dan gaan we richting Keulen, want daar vliegen we naar. Ja, borden kopen. Daar vliegen we naar. Daarna gaan we richting Keulen, want vanuit daar vliegen we naar Turkije. We zitten op ons vliegtuig te wachten en Max zit spelletjes te spelen. En we gaan zo boarden. We moeten eigenlijk al gaan boarden, maar daar staat de rij verderop. Italia. This is the last call for Sun Express flight.
Max heeft zijn koffer al en ik nog niet. Komt hij aan. Echt? Nou, let's go. We zitten in het busje richting het hotel. En de koffers worden nu ingepakt, of tenminste zijn nu ingeladen. Dus we moeten even wachten tot dat de rest is. We zijn weer aangekomen in het hotel. We zijn al in onze kamer geweest. Het is eigenlijk al na 7 uur. Dus we zijn lekker opgedikt. We hebben even lekker gedoucht. En ja, dus we gaan even wat eten. Maar in ieder geval, onze kamer ziet er gewoon weer gezellig uit. Alleen, het is al een rommel omdat wij hier al van alles en nog wat hebben uitgepakt. En dit is ons uitzicht. En we hebben gedeeltelijk land. En gedeeltelijk zee. Alleen, nu vonden we dat niet echt heel leuk. Dus hebben we gevraagd of we een andere kamer mochten. En dan aan de kant waar we de zee zien. En morgen is dat dus mogelijk. Dus morgen gaan we verhuizen van een andere kamer naar een kamer met echt volle banken zeezicht. Want wij vonden dat toch wel iets gezelliger. En dus ja, dat hebben we gevraagd en dat was mogelijk, gelukkig. Dus daar zijn we heel blij mee. Maar ja, we zijn nu lekker aan het opfrissen. Tenminste, ik ben klaar en Max ook bijna. Die heeft zijn sexy sokken al aan. Check deze sokjes van Max. Maar ja, dan staan zijn schoenen wel heel netjes. Dus dat doet hij wel weer goed, hè? Ik ga morgen even de kamer laten zien, maar dan de kamer van, she knows. Van de zeezichtkamer. En dat is wel wat leuker. En dan kan ik even een beetje een hele tour doen. In mijn vorige vlog van Royal Wings kon je de kamer ook al zien. Dat is gewoon dezelfde kamer eigenlijk. Dus het is niet echt veel nieuws of zo. Maar het is leuk, want het hoort weer bij deze vlog. Dus het is wel leuk om te laten zien. Dus ja, dat. We zitten nu bij een Hollands cafeetje en wat heeft Max? Lekkere frikandel. Hartstikke idee. Het is weer de volgende dag. En zoals jullie zien heb ik een zwemhoofd, want we zijn net even lekker bij het zwembad geweest. Het is ondertussen alweer 3:30 middags en we zijn net naar de receptie geweest. Want we hadden gevraagd of we een andere kamer mochten. En aangezien wij tegen een gebouw aan zaten te kijken, vonden we het niet echt een vakantiegevoel hebben. En hadden we gevraagd of we volle bak zeezicht mochten. En of dat mogelijk was en alles. Dus dat was mogelijk. Dus daar zijn we heel blij mee. Dus super bedankt Royal Wings. Want dat maakt ons echt meer een vakantiegevoel, zeg maar. En nou ja, we zijn nu in de kamer. En ik zal jullie even laten zien hoe het eruit ziet. Want nu ziet het er nog een beetje normaal uit. En de vorige kamer was al rommelig. Dus ik kon alleen maar het uitzicht toen filmen. Maar in ieder geval, ik ga jullie even een rondleiding geven. Nou, we beginnen met de deur. Hier kom je zeg maar binnen. En dan kan je hier je pasje in doen. En dan heb je elektriciteit, dat is zeg maar zoals alle hotels. En dan hebben ze twee knopjes. Dan om te vragen om schoon te maken of gewoon niet storen. En als je op een van die knopjes drukt, dan gaat er aan de buitenkant een lichtje aan op je cijfertje. Ik zal anders wel even laten zien wat ik bedoel, want nu is het heel warrig. Zo ziet jouw cijfer er dus uit. Dus als je hier bijvoorbeeld op drukt, dan gaat deze aan en zo gaat hij weer uit. Dus dan kan je aangeven wat je wil. Maar nu door naar de badkamer. Dit is de badkamer. Je hebt gewoon een schuifdeur, dus dat is gewoon heel chill. Maakt niet echt zoveel uit. Maar het toilet, wasbak, spiegel heb je. Dus helemaal top. Nou, dan lopen we door naar de rechterkant. Dan heb je hier de douche. En dat is gewoon echt een prima douche. Lekker zo, met een kraantje. Ik vind dit hele chille douches, want dit heeft zo'n lekkere straal en dat is super chill voor je hoofd.
Dat klinkt trouwens heel fout. Maar niet dat gedeelte bedoel ik. Maar ik wil echt, ik vind dat gewoon fijn dat dat wat harder straalt op je hoofd. Nou, vanuit de badkamer gaan we door naar de kamer zelf. En dan heb je aan de rechterzijde een spiegel waar je outfit kan checken. En dan heb je hier zo een kast. Die is Max aan het inruimen, maar dat zou hij eigenlijk vanavond doen. Maar die kan dat toch niet laten. Nee, meestal was het gebeurd. Dan kan ik vanavond lange bandje. Oké. En dan hebben we hier zeg maar de kamer zelf. Dan hebben we een tweepersoonsbed en een eenpersoonsbed. En dat eenpersoonsbed gebruiken we eigenlijk gewoon om mijn koffer daarop te leggen. Dat vind ik eigenlijk best wel chill. En zo ziet het eruit. Ik heb heel veel spiegels in deze kamer. Zo. De vorige kamer zag er eigenlijk precies hetzelfde uit, maar alleen het uitzicht zag er toen niet zo heel denderend uit. Dit is echt 10.000 keer beter, ja. En dan lopen we naar buiten en heb je hier een balkonnetje. En dat is hier zo. Hier kan je lekker je kleding drogen. En dan heb je hier het uitzicht. Nou ja, dit zie je wel, dit is 10 keer beter dan waar we net zaten, of tenminste gisteren. Nu heb je gewoon uitzicht op de zee, het zwembad, gewoon het resort zelf. Dus dat vinden we echt wel 10 keer beter en meer vakantiegevoel geven. Dit hele stuk is van Royal Wings, waarschijnlijk wel meer, maar in ieder geval dit stukje. Dat was even de kleine roomtour en nu gaan we even weer terug. Want we gaan even wat eten, want we hebben alleen nog maar ontbijt op. En het is al 2:30 's middags, dus het is wel even lekker dat we even een salade of zo gaan eten. Kijk wel eventjes. Maar ja, ik zal proberen vanavond nog even te filmen. Maar je hebt ook allemaal blauw licht en disco licht hier. Dus dat is ook heel grappig. En voor de rest is de vakantie al heel goed begonnen, want het is gewoon heerlijk weer. Het is hier gewoon 42, 43 graden. Maar ja, dat verschilt ook per tijdstip op de dag. Maar ongeveer zo warm is het hier. En gisteren hebben we nog heel lang aan de pier gelegen. Boven de zee hebben ze zo'n pier. Of ja, hoe noem je dat? Toch een piertje, toch? Pier. En ja, toen was het ook gewoon nog 35 graden. En toen was het al donker. Dus moet je nagaan. Dus met het weer treffen we, maar in Turkije is dat volgens mij altijd wel gewoon goed. Dus wij gaan nu lekker even uitpakken en dan gaan we terug. We komen de kamer op en kijk wat de schoonmaakster heeft gedaan. Echt kei schattig. Een hartje met rozenblaadjes. Nou, kei lief, toch? We gaan van de glijbaan af, want Max zijn kinderlijkheid komt naar boven. Ja. Dus let's go. Ja, dat was. Nou. Oké.
geel of groen? Groen? Ja. Oh, het is hier heen. Oh. Oh, die gaat wel heel snel. Oh my god, oh my god. Het is heel eng, het is heel eng. Die was heel eng. Van de oranje glijbaan af. En dan gaan we eens kijken hoe dat gaat voor jullie. Ja, ja. Dan gaan we nog één keer kijken van de regenboogglijbaan af. Dat is hier, dat is de middelste glijbaan. Of niet, ja. Oei, yo. De hal waar je kan eten. We gaan nu even lekker naar buiten. En hier kom je buiten met mooie palmbomen. En Max is de hele tijd aan het vragen of ik ergens op de foto wil. Maar ik ben niet zo fotogeniek. Nu gaan we even een rondje over het resort doen, zoals vorige keer. En Max loopt zoals gewoonlijk weer voorop. Dus het zwembad. Dit is het hotel. En wij zaten hier ergens. Mooi uitzicht hadden we. Nou, Max loopt daar helemaal. En hier is het gedeelte waar wij heel veel lagen. Wij lagen vooral aan deze rand hier zo. Vanmiddag hebben we hier gelegen. Maar het is echt gewoon een heerlijk plekje. En zoals jullie zien is het gewoon echt kei mooi. Tenminste, vind ik. Hier heb je allemaal barretjes. Dan kan je bijvoorbeeld je handdoeken verwisselen. Je kan pizzatjes halen. IJsjes. Pannenkoekjes. Kebab, gepofte aardappelen kan je halen. Oftewel, er is heel veel keus. Je kan heel veel halen. Dus heel veel keus voor iedereen. Iets lekkers. Hier heb je een tent. Dat doen ze altijd 's avonds. Rond 10:00 verzamelen ze. Of tenminste, komen mensen daar naartoe. En dan is daar muziek. Het is allemaal gezelligheid. Kan je leuk zitten, spelletjes doen. Hier heb je een klein badje voor de kleintjes. Dus als je kleine kindjes hebt, kan je hier zo. Maar je hebt ook aan de andere kant van het park de glijbanen. En daar heb je ook heel veel mogelijkheden voor kleine kinderen. Kinderen sowieso. Je hebt echt heel veel mogelijkheden. Ze zijn ook heel erg gebaseerd op kinderen. Dus dat is ook wel heel leuk om te zien wat ze allemaal met de kinderen doen. Want daar verderop zit een soort speeltuinclub voor kinderen. Dus daar... hebben ze heel veel aandacht voor. Hier hebben ze nog een veldje. Ze hebben een visrestaurant, maar die is niet zo vaak open. Want ik weet, gisteren hebben we wel gezien dat hier mensen gingen eten.
maar dat was het ook. Hier doen ze ook wel eens filmavonden voor kinderen. Dan doen ze zo'n heel groot doek op. En dan zetten ze een random film op. En er liggen hier allemaal kussens en allemaal leuke dingen organiseren ze dan. Hier heb je een soort, hoe heet dat, restaurant iets. Wat staat hier op dat bordje. Dat heet dan de snack restaurant en bar. En hier heb je zo'n hele grote tent. En daar kan je echt super lekkere pannenkoekjes halen. Dat heet zo. Dus hier kan je hier zo, zitten dan twee dames daar. En die maken dan pannenkoekjes. En hier kan je bijvoorbeeld cheeseburgers eten, wraps met kip, soep. Eens kijken hoeveel graden het nog is. Oh, het moet nog 31 plus zijn. Nou, lekker warm. Hier heb je het gedeelte van het strand. Hier kan je dus douchen als je van het strand afkomt. Hier heb je een soort barretje waar je ijskoffie kan halen. Hier heb je Max weer. En hier heb je dus allemaal bedjes. Genoeg bedjes voor iedereen. En dan met van die schermen voor de zon. Die heb je ook echt wel nodig hier. En hier heb je dus de pier. Dit is ons hotel. Hier heb je dus ook nog bedjes om te liggen. Je hebt hier ook heel veel mogelijkheden om watersport te doen. De laatste keer dat ik jullie dit kan laten zien, want morgen gaan we naar huis. En morgen worden we 7:50 in de avond opgehaald om naar het vliegveld te gaan. Maar dit is echt ons allerlaatste dagje dat we ook hier gaan slapen. Dus helaas is onze vakantie weer voorbij. En we hebben heerlijk genoten van deze vakantie. En Max is ook heerlijk bruin geworden. We hebben heerlijk genoten van deze vakantie. Het is gewoon zo warm dat mijn camera zelfs beslaat. Maar in ieder geval dit mooie uitzicht nog heel eventjes. Het is echt beautiful. Het zonnetje daar zo. Heerlijk zo. Hier hadden we gisteren een show gezien. En heerlijk aan het zwemmen. Zo, we hebben alle spullen ingepakt. En we gaan helaas zometeen de kamer verlaten. Want het is ons laatste dagje. We vliegen vanavond om
Nee? Ja, om 11:30. En we worden 10:50 in de avond opgehaald. Dus we hebben nog een hele dag. En dat is heerlijk natuurlijk. En ik ga zo uitchecken. En dit is mijn creatie voor de schoonmaakster. En een klein voetje voor het schoonmaken van onze kamer. Dus nu zijn we helemaal ready. Tas, koffers. Max alles aan het controleren. Dit is Max zijn routine altijd. Dan gaat hij alles langs. Gaat hij nog onder het bed kijken straks. Het is er een hoor. Kijk, daar gaan we hoor. Hartstikke idee. Nee? Zo, we zijn weer heerlijk thuis en het is weer een dag verder. Gisteren hebben we lekker uitgeslapen tot 2:00. Ik was volgens mij om 11:30. Nee, 12:30 was ik wel wakker. Ik had 6 uurtjes geslapen ongeveer, dat weet ik. Maar gisteravond weer lekker op tijd naar bed. Maar nu zijn we lekker een dagje vrij. En zoals jullie zien is de was al flink aan het draaien. Want met zo'n reis dan heb je natuurlijk ook best wel veel was. Maar in ieder geval dat is Max lekker aan het doen. Ik ben aan het inpakken want ik ga nu richting Zeeland voor een baby shower. Een vriendin van mij is zwanger en die heeft vandaag haar baby shower. Dus dat weet ze ook helemaal niet. Gelukkig komt deze vlog later online. Dus dan verraad ik het niet. Maar ik ga deze vlog nu afsluiten. Dus ik wil jullie bedanken voor het kijken naar deze vakantievlog. En ik hoop dat jullie het een leuke vlog vonden. En dan zie ik jullie de volgende vlog weer terug. En dan zeg ik tot ziens. Doei doei.